Goedenavond, het is zaterdag 20 juni en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Na 20 jaar komt er een einde aan een nest met tienduizenden bijen die in de schoorsteen van Tommy en Ingrid Katilas uit Zonnemerre zaten. Het nest is weggehaald. Met veel rookontwikkeling hebben ze bijen naar buiten gejaagd, want daar houden ze niet van. Tommy en Ingrid hadden er geen last van totdat er honing door het plafond begon te druppen. Een gespecialiseerd bedrijf haalde het nest vandaag weg en dat was een hele klus. Er zijn er niet veel in de kast gekomen, in de bijenkast niet. En er vliegen ook nog heel veel rond. De koningin is ook nog niet gevonden. En nu zijn ze bezig met de schoorsteen, hebben ze schoongemaakt, leeggestoken met lange messen, stokken met messen eraan. En dan is de opruimen begonnen. En dan heb ik straks nog binnen wat op te ruimen. Want die bijen laten zich niet zomaar uit huis zetten. Ingrid is er rustig onder gebleven en vindt het zelfs jammer dat de bijen weggaan. Nee, ik vind het eigenlijk ook wel jammer. Ik denk dat ik ze misschien nog wel ga missen. Maar ik ben blij dat ik het zo gedaan heb en niet laten doodspuiten. Ja, dit geeft toch... goed gevoel is ook te veel gezegd. Want ik vind het toch wel een heel... ze zijn toch de huis kwijt. Aan het einde van de dag zaten de meeste bijen en de koningin toch in de bijenkasten. Het historische schip De Clipper Avontuur vaart weer. Na 2 jaar verbouwen gingen vanmorgen eindelijk weer eens de trossen los voor een proefvaart. Toen ik hier voor het eerst binnenkwam, toen dacht ik, oh, wat moet dat worden? En als je dit dan ziet, ja, dat is toch een reden om enorm trots te zijn. Zo was het nog een half jaar geleden. En dit is het resultaat nu. Voor ruim 2 ton is er aan het schip uit 1914 verbouwd. Alle hutten zijn vernieuwd. We hebben 5 hutten waarin 2 stapelbedden staan. En dat is eigenlijk allemaal nieuw. Matrassen zijn nieuw, de dekbedden zijn nieuw, de kussens zijn nieuw. We hebben het helemaal opgeknapt. Nou, het is net een hotel geworden. De verbouwing is deels bekostigd door sponsors. Maar ook vrijwilligers gaven rentevrij geld. Het schip was voor 2020 al bijna helemaal volgeboekt voor groepsvaarten. Zo kwam er eindelijk weer geld binnen. Toen kwam corona. En alle tochten die al geboekt waren, ja, die werden stuk voor stuk afgezegd. En dat beloopt behoorlijk in de papieren. Een financieel gat wat zorgen baart voor de toekomst van de avontuur. Maar door de succesvolle proefvaart werd daar vandaag even niet aan gedacht. Corona zorgt ervoor dat meer Zeeuwen naar het water trekken om daar hun vishengel uit te gooien. Zo kreeg Hengelsportvereniging Middelburg er dit voorjaar 132 nieuwe leden bij, terwijl er vorig jaar in dezelfde periode 43 nieuwe leden zich melden. Vissen blijkt, omdat het mag, toch een mogelijkheid te zijn om je even terug te trekken, even na te denken. En het heeft ook de spanning van vang ik iets of vang ik niks. En dat geeft wel een kick. En de nieuwe leden komen van ver. Zo komt deze hengelaar uit Zoetermeer. Vissen in het buitenland is er even niet bij, dus dan maar in Zeeland. Je hebt hier heel veel mooi viswater in Zeeland. En ik ben eigenlijk meer een zoetwatervisser, niet voor de zee. Dus ik denk, nou, ik ben eens gaan kijken. En toen kwam ik erachter dat je ook lid kan worden. Ik heb al een vispas, maar dat je deze erbij kan nemen. Nou, dan kan ik het hele jaar hier ook gewoon vissen. Toch heeft de drukte aan de waterkant ook zo zijn nadelen. Als het wat drukker wordt, ja, je zou dat terug kunnen zien in Rommel. Maar wij hopen dat de echte vissers goed opgevoed zijn. In heel Zeeland zijn er meer vissers bijgekomen. Sportvisserij Zuidwest-Nederland had vorig jaar in het voorjaar zo'n 120 aanvragen voor een vispas. Dit jaar zijn dat er zo'n 400. De 9 werk-leerbedrijven van geestelijke gezondheidsorganisatie Emergis zijn weer open. Bijna 2 maanden zaten de meeste van de 500 medewerkers door de coronacrisis thuis en dat viel niet mee. Ja, op een gegeven moment komt natuurlijk wel de muur op je af natuurlijk. Op een gegeven moment ben je wel klaar thuis eigenlijk. Wel proberen gewoon om 6 uur, half 7 mijn bed uit te komen. En dan gewoon om 8 uur mijn boodschapjes te doen, mijn huishouden. En daarna ben je ongeveer half 11 ben je klaar met alles. Nou, en dan ga je maar Netflix kijken, want ja, er is voor de rest niks te doen. De doelgroep die hier werkt zijn mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Op het moment dat dit werk wegvalt, dan mis je toch je structuur, je collega's. En juist bij de mensen die hier werken is het ook zo belangrijk, dat stukje sociale contact. Even dat praatje pot in de pauze.
Maar ook gewoon je werk weer oppakken. Hoewel de werk-leerbedrijven weer open zijn, is het nog niet helemaal zoals het was. Zo kunnen de medewerkers minder uren werken en is de kantine nog gesloten. Normaal gesproken hebben mensen de mogelijkheid om hier te lunchen tussen de middag. Dan maakt de keukenploeg in de ochtend een warme maaltijd. Dat stukje is nu nog niet mogelijk. Ja, dat vind ik op zich wel waardeloos. Want ja, je moet nou zelf je eten koken. Het is blij dat ik een ei kan bakken, maar... We zijn wel aan het onderzoeken of er alternatieven zijn. Denk misschien aan een maaltijd to go, maar die moeten nog wat verder uitgewerkt worden. Het was zo'n typische dag in de vroege zomer met een westenwind, met soms wat meer en soms wat minder zon. En vaak geeft de ochtend dan de meeste bewolking en de middag de meeste zon. Dat was dus ook vandaag zo, al zal het de rest van de dag van zee ook nog wel wat bewolking komen. Heel warm wordt het met die westenwind bijna nooit. De temperatuur had zelfs moeite om tot 20 graden te komen. Vannacht is er eerst een zwakke zuidenwind. Het is helder met wat grondmist. Wellicht komen er een paar wolkenvelden van zee. En de minimumtemperatuur is 11 tot 13 graden. Morgen komt er uit het westen een front aan. Morgenochtend is er nog af en toe zon, maar de bewolking neemt al toe. En in de middag is het meestal bewolkt met verspreid een drupregen of een kleine bui. Sommige plaatsen blijven trouwens ook helemaal droog. En de maximumtemperatuur is 21 à 22 graden bij een meest matige zuid- tot zuidwestenwind. Maandag is er even een west- tot noordwestenwind en het is dan vrij zonnig met stapelwolken. Daarna draait de wind dus naar het oosten en is er heel veel zon, met dinsdagmiddagtemperatuur rond 25 graden en woensdag en donderdag 27 tot 30 graden. En tot zover. Hierna kunt u kijken naar het weekoverzicht, dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.